We willen wel graag dat Donkerbroek meisje die op lotspul een volle naam krijgt. Maar we doen het wel met de beheiningen dat wij die hebben. Nou, we beginnen gewoon op Schiphol met Schipstrand. Ja? Marian? Ja. Nou hebben die plantjes al meer dan 2 man in de berging, hè? En elke keer dat die telefoon gaat, dan denk ik, we nou maar net zien een lamp roem binnen. Au! 3 jaar rennen al die met de hasjes in die lamp. Sorry, Joop. Dan was het even sneeuw. Binnen de prachtige plantjes. Oh ja, dit worden echt keiharde drugs. Oh, dat denk ik, Joop. Je mag wel trots spelen, hè? Nou, het stik hier door een man die een café hier. Er een fout, maar dat maakt het bij de belasting. Had er een belastingsschuld gekregen. En dan denkt hij van ik zet een camping op. En zijn oude stamgast nu het café, die gaat mij, want ja, ik ben vreun, hè, vreunskip. En die wil hem helpen om het boel weer op poten te zetten, zodat hij dan die schuld ook weer aflossen kan. En daaromheen komen al die perikelen weer op de camping. Mijn lieve Lotto, is het mogelijk dat ik hiermee weer moet? Ik dacht dat dat dus nooit werd bij de zoe. Ik dacht, ik weet net wat ik dacht, maar ik denk, nou, wat is dit goed? Meesten, ik ken aardig boppen dat. En ik ben blij dat ik daar net vergeten ben. Dat ik nog zoveel mooie dingetjes van die ken. Omdat ik hield ik nog in Jota. Dus een hier bestaande nota ben ik blij dat ik daar net vergeten ben. Jo, ben ik vrijwilliger bij het stik van Donkerbroek? Had de boer een beetje in mijn thema dus. Jo, ben verantwoordelijk voor decor. Ja. Is dit een aanwask? Ja, jong. Oh, gosje, mega. Ja, je moet ook schimmeitje, hè? Want je moet in ieder geval voor de soeperij, maar je de brood weer skin had. Dus, dus de laatste keer hier in het steenlid zit de skimmel in, dus dat maakt me net weg. Ik vind jullie een beetje simpel van die jaren 70. Dus het herstel hier, dat probeert dan ik een beetje te mijten in die periode met Vlonderke en de Doorkes. En het effect mij hieronder, dat ze echt op het toilet zitten, een beetje overdreven. Kun je dat even schuil zetten? Ja. Met een hundshirt. Net een 4 Gerrit, hè? Wat een grote voeten had er, hè? Nou, dan weet ik het nog. Grote voeten, grote loop. Is hij nou net meer in gevaar? Dokter, ik ben zo bang. Komt er in van, ja, doch eens gek, jouw rondje of zo. Tineke Nicolai en haar man Jelle Terwal hebben hier de leiding. Ze zijn tegenwichtig voor het theater en Ierpeloftsspul in Donkerbroek. Ja, Tineke, de regisseur, die is heel bepalend in hoe het gaat, hoe het draaien uit komt te zien. En Jelle zag ik meer als de grote regelaar. Die dit alles regelt en docht. Er zit nog een zatrot, hè? De organisatie en de regie, alles is in hun handen. Dus, dus zij ben eigenlijk de speel van Ierpeloftsspul en misschien ook wel theater gewoon in Donkerbroek. Ja, de toneelvereniging, ja. Nou, dat is moeilijk om dat van jezelf te zeggen, maar... Op toneel met denk ik wel, maar er binnen zijn verloren denk ik in het dorp. We hebben er meestal heel goed in binnen. Door hun enthousiasme, wat ze weer oerjouwen aan de spelers en de orenmeesten, komt dit gewoon zo tot staan. Ik denk wel dat wij hier toch de dingen die inbrengen, hè, en dan benamen Tineke als regisseur, dat je wel een orendimensie aan het amateurtoneel in Donkerbroek bracht haar. En dat is wel heel duidelijk, denk ik. De laatste 10 jaar hier, denk ik. Even wel. Oh, Dolio's nooit wat ze weer op de wallen stiert. Oh, nou, de dochter van Janus, Marita. Ja, nee, dat wisten we toch wel. Nee, Nathalie Struikwerker, ze weer gek. Echt, ja. Joop had haar zelfsjoen als een jip bij een patje jam. Maar wat die met Joop dan op de wal? Wat zullen we hier nou krijgen? Ja, vanaf! Wat was de stal op de wal? Joop, die moest op zoek naar een dealer van Jaans, van de druk. Ja, net op de wal. Iedereen bij mij zit te luisteren, jongen. Hè? Hakje, Janus. Uw eigen Nathalie erin trapen. Hey, ze is inleidend bij de lochte cavalerie. En Janneke, wat zei ze dan? Zou het Ierpeloftsspul in Donkerbroek de wijze zonder deze 2 meisjes? Absoluut niet. Nee, dat denk ik niet. Nee, zonder Jelle en Tineke weer een keer niet op een loftest. Nee, hè? Dus als zij hem ophaarzoen, dan kakt de boel helemaal in elkaar in Donkerbroek? Ik weet net waar het op steen zo, lieve tassen. Dat zou ik net weten. Dat is net hopen, want als je iets moois opbouwen, dan mag het eigenlijk wel bestaan blijven.
Stokomvreed is de première van Vreunskip, Leefte en Broskip op Landgoed Ontwijk bij Donkerbroek.